Nou rieden er nog auto's, maar sa's jocht de dik tussen Wordsijn en Balk er van september ont mei oktober uit. Leeg. Net een auto kan er dan meer langs, omdat het asfalt vervangen wordt en de berm verstevigen. Ondernemers in Balk begrijpen aan de ene kant wel dat de dik on onderhoud taai is, maar ze binnen ik benauwd dat het ten koste gaat van haar inkomsten, zei ik ondernemer Van der Veer. Niet alleen Verzijn, maar ik en de omgeving van Verzijn. Die ben ik voor een heel soort op Balk georiënteerd, omdat we hier een heel soort winkels zijn. En de belangrijke winkels ben je al jaar. Ik de supermarkten met een grote trek naar is. Maar dan is dat moeilijker te bereiken. Want als je Balk wil bereiken willen vanuit Verzijn dan moet je een heel lijn omrijden. De Balkster ondernemers hoop je dat de klanten na de werkzaamheden de winkels in Balk weer weten te vinden. Maar hoe dan ik, ze binnen de Sagoeters wist van dat ze financiële skeer hebben zullen terug de Tichterdijk. Nevens het aantal klanten wat we uit Verzijn krijgen en hoe die dat nou verder oppakken, weet ik niet. Maar als daarvan wat achterwege bloedt, ja, dan scheelt dat klanten. Dat mist niet. De klant ziet het altijd de makkelijkste way, hoe kan ik het vlugste bij mijn winkel komen. En als zo'n dik afsluiten is, zie ik het me vaak wat alternatiefs.